Ja. Ga je dit hier met vakantie? Ja, ja. In de zomer. Ga ik minder met vakantie vanwege de crisis of zo? Ja, we gaan wel minder op vakantie. Ja. Dus welke keer de schrapt? Wintersport. Wordt er dit hier wat bezuinigd op vakantie? Het zal misschien wel. Ik ben wel aan mijn massa dat. Let het nou maar even ralen. Want Nederlanders vinden vakantie nog heel tieren belangrijk. Maar het geld is baas in deze crisistijd. En dus kunnen we dit hier minder vier, minder vaak en minder lang, is de verwachting. Toch gaat persoonlijk reisadviseur Onhoers Annemarie de Jong van jou het er net minder druk om. Maar ik zie verneemt een kanteling. De bestemmingen veranderen en mensen gaan wel veel doelbewuster hun reisbestemming eigenlijk uitzoeken. Als ze nu met vakantie gaan, dan gaan ze vaak niet meer naar de bestemming waar ze al jarenlang, maar willen nu echt iets bijzonders. Dus als ze geld uitgeven, dan willen ze het goed doen en willen ze ook iets anders, iets specialers. Als goedkope stroombestemming bleef Turkije populair, maar ook Zuid-Afrika en Amerika door het goed. Ga je dit hier met vakantie? Nou, dat weet ik nog net. Weet ik nog niet. Hebben we het er niet over gehad. Misschien niet. Engeland. Wordt er nog bezuinigd op een vakantie vanwege een crisis of zo? Nou, we gaan maar een weekje. Dus dat is al korter, hè? Net sinds de crisis bleef ook de reisbranche gevoelig voor trends. Alhoewel het kamperen tegen populair bleef onder ons Nederlanders, willen we ook wel eens wat oors. New York is ook heel erg hot op het moment. Ja, en Ibiza blijft toch nog wel een trendsetter. Ja, en met name mensen die graag willen mediteren of meer tot zichzelf willen komen. De yogareizen worden nu geboekt en dat gaat naar Ibiza. Wat trouwens ook een heel erg mooie bestemming is naast het feesten.